Goedemorgen, ik zit gewoon in het zonnetje. Het is, even kijken hoor, 42, 9 uur 42 en vrijdag 30 maart. Ik heb geen eyeliner, want daar hebben de katten mee zitten spelen. En ik zag ze wel, maar ze gingen er zo los op. Dat ik dacht, ah, ik pak hem zo wel. En nu is hij dus gewoon foetsie. Maar verder ben ik wel opgemaakt. Ik heb wel last van mijn huid. En dat komt dus toch van dat bubbelmasker. En ik was van plan om ze nog verder te gaan testen. Om te kijken wat dan het effect is na de aanbevolen keren. Maar dat laat ik denk ik toch maar even zitten. Want mijn huid reageert toch niet zo blij als dat ik had gehoopt. Maar ik heb vanochtend een afspraak. En dat is een hele leuke afspraak. En daar ga ik jullie zo meteen meer over vertellen. Maar ik moet nu over 2 minuten in de auto zitten. Ik trek even snel schoenen aan. En dan in de auto ga ik vertellen waar ik naartoe ga. Ik zit in de auto. En ik ga naar Debbie van Hair Jewels. Ik ben een tijdje geleden op zoek gegaan naar de nieuwste techniek van hair extensions. En toen kwam ik uit op nano extensions. En daar word ik super enthousiast van. Dus toen ben ik gaan zoeken en Debbie van Hair Jewels die doet dat. Dus toen heb ik haar gemaild van hey, ik zou graag meer over willen weten. Ik ben erg nieuwsgierig. Misschien dat we samen iets kunnen doen. En toen zei ze, nou kom ik hier langs, dan gaan we het erover hebben. Ik vind het heel leuk klinken. Dus we gaan nu even bespreken of we wat voor elkaar kunnen betekenen. En dat is gewoon super leuk. Dan ga ik jullie ook echt meer vertellen over de techniek en zo. Sorry, ik heb eventjes de navigatie aan. Maar ik word echt heel enthousiast van deze techniek. Dus ja, ik hoop dat het een... Dankjewel. Dat het een enthousiaste bespreking wordt. Even kijken waar ik nou moet zijn, want ik ben er eigenlijk al. En ik ben 10 minuten te vroeg, maar dan ga ik nog wel even 10 minuten in de auto zitten. Ik heb even een goede lunch voor mezelf verzorgd. Ik ben gelijk even naar de supermarkt gereden. Maar belangrijker, ik heb onwijs leuke afspraak gehad met Debbie. En over kleine 4 weken ga ik jullie aan haar voorstellen. En we hebben echt leuke ideeën samen. En ik heb er ook heel veel zin in. Ik heb heel veel vlekken ook. Maar ik heb er wel heel veel zin in. En dan ga ik jullie ook meer vertellen. Want zij heeft zelf ook wilde plannen waar ik nog niet te veel over ga zeggen. Maar ze is in ieder geval bezig met het uitbreiden van haar salon. En over 4 weken dan is dat klaar. Dus ik heb op 28 april, zeg ik uit mijn hoofd. Klopt dat? Kijken. Nee, 26 april een afspraak. En dan gaan we dus de nano extensions echt onder de aandacht brengen. Dat is zeg maar het idee. En ik sta daar helemaal achter. Het is een nieuwe manier van extensions waar ik dan veel meer over ga vertellen. Maar waar ik heel enthousiast van word. En ik word ook heel enthousiast van haar. Omdat zij ook zegt. En dat echt vind ik zo mooi. Weet je. Wij zijn alle 2 vrouwen met dun haar. Die weten hoe het voelt om ineens geen dun haar meer te hebben. En hoe gelukkig je daarvan wordt. En zij wil daarom ook extensions betaalbaar houden. Dus zij zegt ook van weet je. Ik heb liever dat ik dan een kleine salon bij mij thuis heb. Waar ik 10 mensen kan helpen voor minder geld. Die dan allemaal heel gelukkig zijn en weten hoe het voelt. Dan dat ik ergens in een groot gehuurd pand moet gaan zitten. Waardoor ik gewoon minder mensen kan helpen en meer geld moet vragen. En dat vind ik zo mooi dat haar insteek echt ook is. Van nou, ik wil mensen laten ervaren hoe mooi je je voelt met extensions. Want echt, ook voor mij. Ik denk dat als je van jezelf... niet zulke dun haar hebt dat je misschien niet begrijpt. Of misschien veel beter bent in jezelf accepteren. Waarvoor alleen maar respect. Maar sinds ik extensions heb, voel ik me echt mooier en leuker. En ik wil dat gewoon ook heel graag delen. En ik vind het juist zo mooi dat zij dat op een betaalbare manier doet. En dan ook nog met de nano extensions. Dus we gaan samen echt een hele mooie video maken. En die komt dus ongeveer over 4-5 weken. Ons internetprobleem is trouwens sinds gisterochtend opgelost. Dus uiteindelijk toch nog 3 dagen zonder gezeten. En het kwam allemaal door dat witte kastje daar. Die man die kwam en die zei... Nou, dit is zo'n oud kastje. Ik wist niet eens meer dat die bestond.
Dus nou, dat verbaast mij niks. Want alles in dit huis, die vrouw die hier voor mij heeft gewoond, heeft hier 50 jaar gewoond sinds het bestond. En ik had dus zeg maar ook geen centrale verwarming en zo. En dat zie je allemaal wel in de eerste vlogs als ik hier kom wonen. Maar voor degenen die later erbij zijn gekomen. Dit is allemaal aangelegd toen ik erin kwam. En dat kastje was dus doorgebrand. Dus dat heeft het gewoon meer dan 50 jaar gedaan. Daarvoor applaus. Maar nu is er dus een nieuw ding opgezet. En nu doet het internet het gelukkig ook gewoon weer. Oké, jongens. Ik heb een very, very high ponytail. En I like it. Moeten we wel echt aan wennen. Wat vinden jullie ervan? Dit plukje is dan weer een beetje jammer. Maar ja. Belofte maakt schuld. Dat wil zeggen, ik heb met mijn domme hoofd gezegd dat als ik 100 microfoontjes zou krijgen, ik me zou opgeven voor een programma. En ik had nooit gedacht dat ik dat zou krijgen. Ik dacht, oké, okay, op een gegeven moment zaten we op 75, dacht ik, shit man, ik had 200 moeten zeggen. Want eigenlijk ben ik gewoon een dikke vet scheiterd. Maar ik kreeg van mijn dieke een linkje doorgestuurd van een nieuw programma. Ik zou me niet zo snel opgeven voor The Voice, want dat is echt high, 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 high. En ik heb al jaren niet meer veel gezongen, dus ik ben ook niet echt meer in vorm, weet je wel. Maar dit programma spreekt me oprecht heel erg aan. Dus ga ik me, as we speak, inschrijven. En dat vind ik heel spannend. Het is wel zo dat er ook vragen tussen staan, zo van... zijn er grote bepalende gebeurtenissen in je leven die je hebben veranderd? Dat ik denk, ik ben eigenlijk een heel gelukkig mens en ik heb niet zo heel veel spannende dingen meegemaakt. Dat is natuurlijk het hele, ja, hoe noemen we dat? Ja, entertainment gehalte omhoog houden. Dus als je een heel mooi verhaal hebt, is het extra interessant. Maar jullie zijn mijn verhaal, heb ik besloten. Ik ga gewoon vertellen. Ik wilde microfoontjes verzamelen. En als ik die had, zou ik me inschrijven. Ik heb ze, dus ik doe het. Dat wordt gewoon mijn verhaal. En dan moeten ze maar hopen dat ze vinden dat ik kan zingen. Dat is ook wel een beetje belangrijk. Hier dan even het bewijs. Dank voor je aanmelding bij The Talent Project. Je aanmelding is in goede orde ontvangen. Zal bekeken worden door de redactie. Mocht je in aanmerking komen voor eventuele deelname, dan neemt de redactie contact met je op. Dus dit zegt toch niet zoveel. Maar ik heb in ieder geval me aangemeld en dat was de afspraak. Dus nu is het heel spannend en is natuurlijk afwachten of ze me überhaupt leuk vinden. Dat heb ik zelf niet echt in de hand. Dus dat is super spannend, maar ik vind het wel leuk dat ik het nou gedaan heb. De Talent Project sprak me heel erg aan, omdat het dus zeg maar een project is waarin echt naar je talent wordt gekeken. Dus ze gaan ervan uit dat je nog niet volledig ontwikkeld bent en dat je daar al staat als een artiest, maar ze willen graag een artiest van je maken. En dat past heel goed bij waar ik nu op zit, want het niveau waar ik nu op zit, want ik weet dat ik kan zingen. En ik weet dat ik het in me heb, maar ik heb er de afgelopen jaren veel te weinig mee gedaan. En ik heb echt weer training en ontwikkeling nodig. Dus, maar ja, ik verwacht er niks van. Want je weet hoeveel mensen zich aanmelden. En ze moeten ook nog eens vanaf één filmpje kijken of je het wel of niet bent. Dus, maar jongens, I did it. And I'm proud. I'm fucking fucking proud of myself. Dat ik dit gedaan heb, de al die jaren. Ik ben ondertussen onderweg naar de snackbar. Ik realiseerde me ineens hoe vet lang geleden dat is. In Marrakesh hebben we natuurlijk wel McDonald's gegeten, maar ja, dat is toch niet hetzelfde. Ach, maar ik heb volgens mij helemaal niet verteld. Maar Jarno is dus vandaag vertrokken naar Vlaanderen. Want hij gaat een ronde van Vlaanderen fietsen samen met zijn vrienden. Tenminste, hij een deel en zijn vrienden helemaal. Het schijnt echt iets van 180 kilometer te zijn of zo. En hij doet dan de korte versie van 75 kilometer. Hij liever dan ik. Sowieso. Oh my goodness, ik zou er echt niet vrijwillig aan meedoen. Ik vond ook altijd, ik zei ook tegen hem, ik vind wielrennende mannen toch altijd een afknapper. Ja, sorry, dit is gewoon echt een bepaald type man waar ik echt niet op val. Voel je vooral niet aangevallen als je er wel op valt. Dus het is maar goed ook dat we allemaal op andere mannen vallen. Maar nee, voor mij, wielrennende mannen, no go. Nou, mijn vriend is dit weekend wielrennen. Maar wel gelukkig voor het eerst sinds 3 jaar weer. Hij is ook echt geen wielrenman. Ik had het ook echt niet zien aankomen. En ik hou nog steeds van hem. Maar nu ga ik dus lekker patat eten. En ben ik het hele weekend alleen. Want hij komt zondag pas weer terug. Dus we hebben niet heel erg lang van elkaars aanwezigheid kunnen genieten. Maar ach, hè, hij is er zondag weer. En volgende week heb ik ook best wel druk met de paasdagen. Maar
we gaan gewoon proberen om wel de familie op te zoeken en zo. Maar het wordt lastig, want ik moet de hele Pasen werken. Heerlijke frieten met een nieuwe aflevering van Riverdale. En natuurlijk de kleine schrooier om te kijken of er ook iets voor hem bij zit. Nee. Helaas. Allemaal voor Sophie. Ik en mijn hoge staart zijn aangekomen op het werk. Ik heb vanavond een klein partijtje van 21 man. Dus ja, het is gewoon een dinertje, maar wel heel gezellig. Ik ben weer terug van het werken. En er zijn hier twee hele schattige poesjes die de oren van mijn kop afmouwen. Want die hebben honger. Ja, schatten. Jullie krijgen eten. En het was echt een lekker avondje. Ze springt gewoon op het aanrecht. Als Ginny op het aanrecht springt, heeft hij echt heel erg honger. Want Ginny en springen is eigenlijk echt geen doelie. Ginny kan eigenlijk gewoon echt niet goed springen. Maar ik ga even de poesje eten geven. Lekker mijn tanden poetsen en slapen. Dus bedankt voor het kijken en het gesteld. Tot morgen.